Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er volgens minister Hato een conceptwet is voor de bescherming van vrouwen. Er is deze week veel aandacht voor het feit dat volgens advocaat Alicia Blonk politie vrouwen die aangifte komen doen tegen gewelddadige partners niet serieus worden genomen. Dat kan soms hele ernstige gevolgen hebben. Vrouwen worden mishandeld en in sommige gevallen verliezen ze zelfs het leven daarbij. Alicia Blonk heeft dat in de rechtbank gezegd. Het parlement heeft hier ook vragen over gesteld aan de minister. De minister van Justitie Hato liet weten dat er volgens hem een verschil is tussen femicide en relationeel geweld. Femicide is echt haat tegen vrouwen waarbij de vrouw om het leven wordt gebracht. Relationeel geweld is iets anders, maar dan moeten beide zaken hard worden opgetreden. Hij heeft instructies gegeven aan het Korps Politie Curaçao om te onderzoeken welke mogelijkheden er zijn om een gespecialiseerd team op te richten onder de naam Respect en Bescherming. Ook zijn er verschillende wetten in ontwikkeling. Zo zijn er volgens minister Hato is er een wetsconcept gereed waarbij tijdelijke huisverboden kunnen worden opgelegd wanneer er sprake is van psychologisch geweld. En dat zal ook als strafbaar feit worden aangemeld. Die conceptwet circuleert momenteel ter advisering bij verschillende instanties. Maar het is volgens de minister wel de bedoeling dat er daadwerkelijk ook maatregelen worden genomen aan dit probleem. Relationeel geweld is een groot probleem op Curaçao en moet ook door iedereen serieus genomen worden. En daarbij geldt natuurlijk voor de politie, maar ook dat de rechter dadelijk mogelijkheden heeft om daar hard tegen op te treden. Het dak van het terras stort in. Dat gebeurde gisteravond aan de Nieuwe Straat. Er waren mensen aan het eten in een restaurant. En op een gegeven moment bleek het dak van de terras ingestort te zijn. Daarbij waren 2 mannen gewond geraakt. 2 jonge Europees-Nederlandse mannen, schrijft de krant. En die zijn naar het CMC vervoerd. Volgens de eigenaar van het restaurant. Het gaat dus om een restaurant op de benedenverdieping en daarboven is een studentenhuis. Zijn er mensen naar het ziekenhuis gegaan, maar is er niemand ernstig gewond geraakt. Het is dus ook nog even de vraag wie verantwoordelijk is voor dat terras. Of dat het gewoon de eigenaar van het pand is, niet het restaurant. Dat moet worden uitgezocht, maar het was natuurlijk wel een schrik voor de mensen die daar aan het eten waren. Alle operaties gaan weer door bij het CMC. Dat is positief nieuws van het Curaçao Medical Center. Die hebben bevestigd dat de volledige operatieve capaciteit is hersteld. De sterilisatieapparatuur die tijdelijk buiten gebruik was, is inmiddels weer volledig operationeel, aldus het CMC. Tijdens de technische storing kregen spoed- en acute operaties prioriteit. Er is een wachtlijst op Curaçao. Die is eerder teruggebracht van 2600 patiënten naar minder dan 600. Door de storing staat de wachtlijst nu bijna 700. Maar nu de volledige operatieve capaciteit is hersteld, verwacht het CMC de wachtlijst in de komende weken opnieuw actief te kunnen verkleinen. Minister Van Meo overlegt met de Royal Schiphol Groep. Minister Roderick Middelhoff heeft overleg gehad met de Royal Schiphol Groep. Het was een oriënterend overleg dat plaatsvond in een prettige sfeer. Er wordt kennis gemaakt en er worden bepaalde punten aan elkaar gedeeld. Zo deelde minister Middelhoff zijn visie op de economische ontwikkeling van Curaçao en gaf hij aan dat de toerismesector groei vertoont. Ook het aantal passagiers dat gebruik maakt van de internationale luchthaven van Curaçao blijft toenemen. En in dat kader wees hij op de noodzaak om na te denken over een grotere luchthaven. Met specifieke aandacht voor uitbreiding, kwaliteit van dienstverlening en versterking van het cargo-gedeelte als onderdeel van het economisch personeel van het eiland. En daarover is dus overleg gevoerd met de Royal Schiphol Groep. Er zijn nog geen besluiten gevormd, maar er wordt gekeken wat voor mogelijkheden er zijn. Minister Hato praat met de vakbonden over de LBD. De minister van Justitie, Shelton Hato, heeft gistermiddag overleg gevoerd met de vakbonden APVO, SAP, NHBB, Straf
met betrekking tot het LBD-personeel dat gisteren naar het vakbond was gegaan. Ze wilden hun klachten neerleggen over de slechte behandeling door hun chef en coördinator. Daarnaast willen ze meer duidelijkheid krijgen over hun positie en structuur binnen het Korps Politie Curaçao. En daarmee is de Landelijke Beveiligingsdienst, de werknemers, naar de vakbond gegaan om duidelijkheid te krijgen. De minister zegt dat hij de zaak serieus neemt en hij wacht momenteel op het advies van de ministeriële staf om een besluit te nemen. Het parlement behandelt rapport Rekenkamer. Dat rapport van de Algemene Rekenkamer over de jaarrekening van de regering over het jaar 2023. Er is al veel over gezegd. Het ministerie van Financiën, de minister van Financiën Charles Cooper, zegt dat het rapport moet worden ingetrokken omdat er te weinig rekening is gehouden met uitleg van de regering. De Rekenkamer heeft laten weten dat ze dat niet gaan doen en ze hebben daar een uitgebreide uitleg over gegeven. Cooper blijft bij zijn punt dat het rapport niet correct is en dat er daadwerkelijk iets aan moet veranderen. Maar nu is bekendgemaakt dat het parlement zich erover gaat buigen en die zullen eind van deze maand daadwerkelijk het rapport gaan behandelen. Het is dan de vraag wat daaruit naar voren komt en ook of er iets duidelijker wordt over de toch wel woordenstrijd tussen de minister en de Algemene Rekenkamer. Uitrusting voor personeel IBT-SDKK, dat is een hele afkorting. Het gaat om de mensen die werkzaam zijn bij de gevangenis, de SDKK. En het gaat om de leden van de interne bijstandteam. Die werken al jarenlang, moeten zij zorgen en garanderen dat de veiligheid binnen de gevangenis gegarandeerd kan blijven. En ze moeten optreden bij ongeregeldheden of calamiteiten. Momenteel bestaat het team uit 17 IBT-leden en 6 IBT-commandanten. Ze hebben nu verschillende materialen gekregen waar ze lange tijd op hebben gewacht. Het gaat onder meer over nieuwe voertuigen, portofoons en speciale oortjes voor communicatie. En de tassen met werkmateriaal, de uitrusting, zijn gisteren door de minister overhandigd. Waardoor dit team na vele jaren eindelijk volledig uitgerust en geuniformeerd als speciaal team binnen de gevangenis kan functioneren. En zoals gezegd, de veiligheid kan garanderen. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Aruba, want daar is gisteren begonnen met de bouw van een studentenflat in het centrum van Oranjestad. Dat wordt gebouwd in het voormalige gebouw van het Openbaar Ministerie. En het project maakt deel uit van de bredere renovatie en revitalisering van het stadscentrum. Net als op Curaçao kampt Oranjestad met veel leegstaande gebouwen. Dit gebouw stond ook jarenlang leeg en volgens minister Wever, die het startsein gaf, heeft de regering het pand overgedragen aan de FCCA. Dat is de Fondation, de woningbouwvereniging van Aruba, om het zo te zeggen. En er is een samenwerking tussen de overheid, deze FCCA en de Universiteit van Aruba. En er worden krachten gebundeld om een verlaten gebouw om te vormen tot een reële kans voor de toekomst van Oranjestad. Er komen 21 studentenappartementen in, gecombineerd met commerciële ruimtes. En het doel is dus het stadscentrum te revitaliseren. Dan gaan we naar Curaçao. Er zijn onregelmatigheden op begraafplaats Brievengat. Daar schrijft de Extra vandaag over. De overheidsbegraafplaats in Brievengat lijkt een probleem te vormen. Praktisch alle kelders en graven zijn vol, maar er is geen overzicht van wie er allemaal begraven liggen. En dat wordt al lange tijd als een probleem beschouwd, maar er komt geen oplossing voor.
liggen verschillende buitenlanders begraven die op Curaçao zijn overleden en van wie de familie hen nooit heeft opgeëist. Onder meer is er een bankovervaller begraven die tijdens zijn vlucht is overleden. Evenals een van de vliegtuigkapers van Air Postal in 1984. Maar waar iedereen ligt en wie er in elke graf ligt, dat is onduidelijk. En daarom moet daar duidelijkheid over komen. Omdat er ook sprake is dat sommige graven worden meegenomen of geopend. Mensen zijn met zeer dubieuze bedoelingen bezig. De graven te openen. Waarom weten we niet. Het is een heel raar onderwerp, dat moet ik u daadwerkelijk toegeven. Maar in ieder geval moet er meer controle komen op de begraafplaats in Brievengat. Nieuwe kranen voor Dame. Minister Middelhof stelt dokpompen officieel in werking. Dat is gisteren gebeurd. Minister Roderick Middelhof heeft een werkbezoek gebracht aan Dame Ship Repair. En daarbij werden nieuwe kranen in werking gezet. Het gaat om Tower Cranes van CDM Holding en Dame Ship Repair Curaçao. En dan gaat het onder meer om kranen die makkelijker het werk moeten kunnen verrichten voor de dok. En ook gaat het om pompen die meer en sneller water moeten verplaatsen, zodat er sneller gewerkt kan worden. Het heeft allemaal te maken met verbeteringen van Dame Ship Repair. Dan gaan we nog naar een ongeluk op de Helmin-Wiels Boulevard. Gisterenmiddag ontving de meldkamer van de politie een melding dat er een ernstig verkeersongeval had plaatsgevonden op de Helmin-Wiels Boulevard. 2 voertuigen hadden allebei aanzienlijke materiële schade. 1 voertuig was gedeeltelijk in een greppel beland en de mensen moesten worden uit de auto geknipt. Het gaat onder meer om een bestuurder van een Mitsubishi die bekneld zat in het voertuig. De brandweer moest daarbij komen en uiteindelijk zijn de mensen bevrijd en met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Maar het gaat erom, het ongeluk heeft waarschijnlijk plaatsgevonden omdat iemand inhaalde waar het niet kon. Alweer een ongeval dat natuurlijk voorkomen had kunnen worden. Er wordt door rood licht gereden op Curaçao. Er wordt ingehaald wanneer het niet kan. Mensen, nogmaals, stop daarmee. Dan nog internationaal nieuws, want het is binnenkort Valentijnsdag. Ik hoop dat u het niet vergeten bent, maar dat blijft een belangrijke dag. En ondanks de woordenstrijd, de economische strijd, de tarievenstrijd tussen Amerika en Colombia, zijn er nog steeds heel veel bloemen die van Colombia naar Amerika worden verstuurd. Ondanks de invoerheffingen, want president Donald Trump heeft een invoerheffing van 10% op bloemen ingevoerd, zal het nog steeds heel veel bloemen regenen. Colombiaanse bloemen in Amerika. En om u een idee te geven, er wordt vaak gesproken over de grote export van drugs uit Colombia, maar de bloemensector is dermate groot dat er 340.000 ton aan bloemen werd geëxporteerd in 2025. En dan hebben we het over een bedrag van $2,4 miljard. En dat is een stijging van 2% in 2025 ten opzichte van 2024. En ondanks de tarieven die eind 2025 zijn ingesteld, gaat Colombia ervan uit dat ze nog steeds heel veel bloemen zullen exporteren naar Amerika, zodat mensen hun liefde kunnen verklaren met een mooie bloem. Wij zijn aan het eind gekomen van deze aflevering van Extra-Journaal. We zijn er morgen weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.